hoopla, en zijn we doen het zitten. Haha, ik hoop dit zuurschmiss met de gooi de rechte zaad hebben. Oh, hebben goed geschmiest. Alright, just make sure you put the seatbelt on, please. Zo. Yeah, the glasses. Ja, het is geschakeld. Wow. Oeh, Which number is this? There's a number. No number? dat is gewoon met de glazer dat Ik doen. moet de glazer de meeste keer. Graag, een beetje mooi. We hebben niet geheren gewenst. Ja, dat is ook mooi. Oké, number 9, go start. Ik schenk echt zacht. We're doing them one, right? We doen dat man. 3, 2, 1, let's do it. Ik geef nog wat zitten. Nee, mag het zien. Ik ga het al uitgeven. Watch. Hallo, voor mij doe ik dat zitten. Ik heb een kick. Auw! Zit. Auw! Zo veel. Wasser, Harry, maar veel wasser. Gaat er gewoon. Er is wasser, er is wasser. Ze voetscht naast. Is dat wasser? Ze regent, het gaat regenen. Het gaat regenen. Die viel de regen. Je kunt dat weer. Ze bloest. We zijn van, we zijn erop. Het is zaag. Wat ga je doen voor die staat? Ja, maar terug maar schier. Is this allowed? This is allowed. This is not from hoopla. Interessant. Gaat me zelfs niet nachten, man. Ja, In die demo zit die. Schijmer. Nou, laat maar eens zitten. Laat maar gaan van de toer uit. De namen gaan aanzetten. Wauw, Dat shoot doe samen ik. de slag. Dat vond van de eerste rol alles. Dat met geschmack met Ja, vrouwen. dat zijn meer mensen. Dat zijn meer mensen. Ah, ja, maar. Ik ben net zo op de rechterzaal, dus waar ik Maar daar ze het zien ben. Wauw! Wauw. Ik weet gewoon lief gaat dat niet. Gewoon met een heerlijk Steiner vallen. Ik zal nooit zich met de treffing eten kunnen. Ik heb vandaag Ik ken zo'n Brooklyn man, zo'n shaker, maar met zijn family. Dat gaat de met je. Ben jij lekker groen, hoe ga je eens naar hoofd zien? Dan gaat dat zware arbeid. Harry dat, ik kan normaal gaan met mijn family, dan kan de kinderen spelen. Als je was hastig doen, kijk nu, dan kan mij allemaal eruit wazen. Slagen doen dat. Brugges bij met Simge en die wachtnacht. Sta maar party. Staan maar een paar boeken families, ja, dat misschien maar dan gaan we doen chill. That's it. Mag je zien wat zegt te staan is. Oh wow. Ja. Oké, laat me gaan naar ons cash in de prijs. Ga je iets aan moeten gewinnen? Maar kinderen. Oké, this was How fun. many points I have? This was So fun. you have 3 points. You have 1,122. What? What can I get? I'm in it. Laat me pak in mijn prijs. Wacht even. What can I get? Oh, wow. What can I have? Maybe something in there. Wanna try? Maybe try it again. Maybe. You can get a free razor though. Can I take two? Alright. Oh, dan jullie again een plakkaart Ja, ik kan nu niet doen. Je gaat terug aan office. Kijk, zeg ik hier maar aan. Ik heb alvast de ganze plaats van me gehad. Hoopla, in center van Barrenpark. Je kent daar ons dingen de ganze plaats van me spochen, geweiren, arbeiter, yeshiva. Sa sach fun en entertainment. Es ist private, ich do dat keiner. Kijk und der herrliche Saal. Mama schnaie Zeit. Die Kinder darfen schon ein Spiel mit Seltzerbottlech bei Simche. Hoopla, hat da rach was die größte Saal und die Kinder haben was zu tun. Oder für eine Birthday Party, Anniversary, sei was für eine Sibbe. Macht schon eine Reservation. 718-480-0444. Hoopla. Hoopla, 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 hoopla.